Dit is het Noorderleeg, de kwelder boppen Halm en Marm. Een groot stuk boetendieks gebied dat de natuur de vrije hoorn had. In deze tijd van het jaar komen hier een soort vogels om fretten te ziekjen en de winter terug te komen. Mijwerker Ulko Hoekstra van het Frieske Geer komt geregeld in het gebied. Hij, maar ik oren, hebben de orende dagen een soort die de vogels voen. Ik ben verder op de kwelders. Daar zijn gewoon het gebied in en die heeft nu dat ze daar wel meer dan 20 deren vogels heen voen. Op 2 stukjes kwelder. En hier op het Noorderleeg, best een snij in het veld in West. En daar vonden ze best een aantal, dik in de 20, qua gozen. En dan hebben we de sminten aan het dienst meeteld. Ja, en dat is verdaagd. In totaal binnen de orende dagen haast 200 die de vogels voen, roeg wij in het gebied tussen Zwarte Haan en de Lauwersmar. Na onderzoek is versteld dat het gaat om de vogelgriep. Hoekstra hier dat idee al doet hij de vogels lissen zeg. Ze volle bijlkoor, ze volle deren bijlkoor, dat is wel verdaagd. En hij soms groepjes van 3 bijlkoor, dat is ook verdaagd. En nou ja, sommige vogels die draaien in het water nog wat rondjes, maar en dan slaan maar de vleugels op het water en dan let de kop hangen. Ja, en dat kan wel duiden op. De kans is groot dat er de komende tijd nog volle meer de vogels voen worden. Als de vogelgriep om hem heen griepen bloot, kan het zomaar wezen dat er heel iets meer vogels in het Noorderleeg besmet rijtje. Ja, je komen er duizenden gozenbielkoor in de winter. Hè? Met name de pauwgoos. Die verzamelen hier al jaar en die fourageren hier. En die komen hier de winter terug. Ze vielen haar hier veilig. De vogelgriep is intussen ook verder verspreid in het noorden van Friesland. Zelfs in Dokkum binnen 2 zwannen voen die de griep hierne. De gemeente is op een hichte steld van de situatie, maar wacht het al met wat voor plan de beheerorganisaties komen. Die zitten nog te zien van ja, maffen die best een opromje op, want dat had ik een risico als je die algen bij elkaar brengen en afvieren. Had ik een risico, dan je ze daar op een rond gewoon lezen laten, werd ze stom binnen. Dus dat is nog een discussie, dat is een kwestie voor de zaakkundigen. Daar ga ik net over. Wat wij wel weten is natuurlijk dat wij nooit hebben dus plomveehouders, want ja, die hebben toch een bedrijf al een 3 jaar te bek. Ik al een rare klap kregen. Nou, blijkbaar is er dus weer vogelgriep in de buurt. Dus we moeten er alles ontwaan om te zwargen dat is een vogelgriep net verder komt. Dus vind je een ziek of de vogel, let hem lezen en bel je de milieutelefoon of de gemeente.